Psalm 23, vers 5 leert ons vandaag dat Jezus ons uitnodigt om aan zijn tafel plaats te nemen. David zingt tot God. U richt voor mij een dis aan voor de ogen van wie mij benauwen. Het Hebreeuwse woord voor dis is shulchan en betekent oorspronkelijk een op de grond uitgespreide dierenhuid waarop gerechten worden opgediend. De dis uit Psalm 23 verwijst naar het offer dat Jezus, onze goede herder, gebracht heeft, waardoor hij de overwinning over al onze vijanden heeft behaald. De dis is niets anders dan een offermaaltijd. De goede herder spreidt het lamsvel voor jou uit en nodigt je uit om aan zijn tafel plaats te nemen. Aan deze eenvoudige avondmaalstafel mag je gedenken wat hij voor jou heeft gedaan en mag je met hem vieren dat de overwinning is behaald over zonde, ziekte en dood. Jezus is onze goede herder. Is er ooit een herder geweest als hij? Hij is ons voorgegaan. Op Golgotha, zijn dal van diepe duisternis, heeft Jezus het opgenomen tegen alle vijanden die zijn kudde bedreigden. De zonde, de duivel, de dood en de hel. De goede herder heeft zijn leven gegeven voor zijn schapen. Door zijn sterven en opstanding heeft hij de duivel glansrijk ontmaskerd, ontwapend en overwonnen. Paulus schrijft in zijn brief aan de christenen in Kolosse: Jezus heeft zich ontdaan van de machten en de krachten, hen in het openbaar te kijk gezet en over hen getriomfeerd aan het kruis. Kolossenzen 2, vers 15. De goede herder nodigt je uit om met hem aan tafel te gaan, voor de ogen van al je vijanden. In moeilijke tijden hebben we de neiging namelijk om onze ogen van de goede herder af te wenden om ze te richten op de vijand. Of die vijand nu een of andere ziekte is, een zware teleurstelling, een moeilijke werksituatie of een stuk gelopen relatie of een ander probleem dat je maar niet de baas wordt. Psalm 23 roept je op ervoor te waken dat de vijand jouw agenda en je leven gaat bepalen. Laat je ogen gericht zijn op Jezus. De tafel van de goede herder is de plek waar jij tot rust komt. Waar je geliefd wordt. En waar je vol overtuiging het lied van de goede herder zingt. De Heer is mijn herder, mij ontbreekt niets. Thank you.